dan met een heel schoon evenement. 4 keer 11 jaar jubileum van de Donderbal. Ongelooflijk. En wat heeft het jubileumcomité klaargekregen? Verzeni om ons her een paar heel schoon artiesten van Remun. En ik zou vragen, stel dich zelf even voor. Ja, ik ben Mieske. Ik ben Roy. Hoi, ik ben Patrick. Ik ben Ben. Ik ben ook Ben. Nee. Admin, DJ Admin. Ja, voor degenen die ze nog niet kennen. Vernemen ze dus nu de Remunse. Toppers! Jazeker, ongelooflijk jongens. We hebben het klaargekregen bij de Bul om u bijeen te krijgen. Wie is dat toen gegangen? Alle eer is aan de Donderbul en de jubileumcomité. Daar hoort de eer toe. En DJ Ab en Rick, die hebben het van elkaar gekregen om een goede melodie bij elkaar te zoeken. En ja, weer hebben we dingen mogen aanhuiken. En ik moet zeggen, het was een hele leuke tijd. Ik weet niet wat er daar gaat gebeuren, maar de afgelopen 9 maanden waren heftig en leuk. En ik ben trots op de Donderbul en trots op het feestcomité. En zeker trots op het publiek wat nu binnen is. Ja, het is super schoon. 9 maanden, zei ze. Dat werd een schoon bevalling dadelijk. Nou, dat werd een kindje. Dat werd daar een kindje geboren. En dadelijk kijken we wat dat gaat weer. Ja. Zeg, en dan heb ik toch eens een vraag aan u. Hè? Want we kennen de echte toppers natuurlijk. Hè? Waar staat bij u ook een beetje kifhongerijn? Nee, helemaal niet. Probleem maar gelachen. Alleen. Goed. Ja. We zijn altijd tegen mij bezig geweest. Niet alleen heb je allemaal tegen dich. Ja, morgen om vroeg om 9 uur hebben we een gesprek, denk te horen. Nee, dat ken je. Ik weet zelfs dat we al in de reservetopper hebben. Nou, ongelooflijk. Dat geeft hij alle kanje op. Zeg, en de veren, kunnen we dat ook verwachten? De limousines, staan die al klaar? Zoveel budget houden de bul niet. Wat zit ze? Zoveel budget houden de bul niet. Oh, dus, en vrouwelijk kunnen we ook vergeten dan, Patrick? En dat vroeg ze aan mij. Echt de geer van de toppers, ja. Die vrouwelijke in ze vergeten. Miske, je hebt Miske moet even We gedaan. hebben wel afgesproken met het jubileumcomité voor Fireman en Schroebeler. Oh, dan zijn deze... Hallo organisatie, kom eens hier. Dan zijn deze toppers al gauw tevreden. Dat zijn nu al mijn lievelingstoppers, of niet? Ja, we zijn met een kinderheim, die is heel gauw gevuld. En bij ons kleine eindjes, heerlijk. Zeg, en wat ik hoor, en vlucht toe de hele wereld rond. Ja, maar vandaag vlieg ik lekker naar de Donderberg. Het is schet korter bier. Ik kon met de fiets komen, hoef ik niet de helikopter te pakken hoor. Ja, wie schoon is dat om voor die eigen volk op te treden? Ja, dit is het leukste wat er is. En net om 7:30 hier allemaal riestingen. Nou, ongelooflijk. Ja. Ongelooflijk. Ja. Werkelijk hoor. Ja. Wat een succes. Nu al. Ja. Ja, het is ongelooflijk. We moeten vandaag nog even... Oh, kijk eens hier, dat ik op de drang al. Oh, maar wacht jongens. Hey, wacht eens. We gaan even proosten, want het... Wacht. Hey jongens, doen we nog één. We gaan even proosten natuurlijk. Kan me er dus wel mee. Oh, ik doe met. Oké, jongens. Nou, Mogen je het zeggen, Carmen? Op de Donderbul, 4 keer 11 jaar. 4 keer 11. En dat ze ons gewoon jongen van Remun dit mogelijk hebben gemaakt. En met name op het jubileumcomité die dat toch allemaal geregeld hebben. Dus heel veel respect, dat zijn echte toppers. Via mogen alleen maar Fireman. proost. Hallo. Hey. Donderbal. Dat smaakt best of niet? Het is goed om de stem in te smeren op dadelijk. Dat zeggen ze daar. Zeg jongens, en als we ons even een blik... Zeg jongens, Hey, centraal. als we ons even een blik in de toekomst werpen. Hoe gaat het her, denk je? Het is afhankelijk van welk blik. Echte moeren. We hebben het over een kindje wat vanavond geboren werd. Dus het ligt aan het kindje. Wie dat eruit komt te zien. En wie Als een Waalf geen hoor heeft. Als het geen hoor heeft, dan weet van hem is. Wat zag ze? Als het geen hoor heeft, dan weet wat het van hem is. Ik denk als je realistisch bent, of moet er nog optreden, het duurt heel lang. Als we dadelijk op het laatst nog steeds met publiek voor staan, dan kan er misschien nog iets gebeuren dan maar. Nou, dan wil ik tot laatst toch nog een keer proosten, jongens. En dan zeg ik, op de toppers van Remun, helemaal geweldig. Maak er een schoon feest van zo meteen. En heel veel succes. Hallo. Hey. Ja. Kom zo nee, wees. Door de zaal. Kasper. Kasper. Hier, zo lang. Ja. Lekker wie hier en geeft die vrouw dan 50 keer. Was gisteren de week met Piet en Donner in het bed gespeeld. Snel in de spadeerskaart, kieks op een klok, een uur te laat. Snel in de auto en op weg naar Dorpssteed te tanken. En dan deze avond toe, ik wil naar mijn moeder toe. Dood aan wat hij het niet zegt, het
ik zit. En let maar nergens op. Dan duwen de top. Dan duwen de top. Zwart. Dan duwen de top. Dan duwen de top. Leg hoe die leven de strolende lach. Het is onze kop, dus geniet maar wanneer een dag. Het is het geluk waarop ik wacht. Geniet vandaag met een lachend gezicht. Het leven is schoon, schoon voor wie en ook schoon voor mij. Leef die leven net wie ik. Leg hoe die leven met strolende lach. Het is als een kop, dus geniet maar wanneer een dag. Het is het geluk waarop ik wacht. Geniet vandaag met een lachend gezicht. Het leven is schoon, schoon voor dich en ook schoon voor mij. Leef die leven net wie ik. Leef hoe die leven met strolende lach. Het is als een kop, dus geniet maar wanneer een dag. Het is het geluk waarop ik wacht. Geniet vandaag met een lachend gezicht. Het leven is schoon, schoon voor dich en ook schoon voor mij. Ja, zeker. Leef die leven net wie ik. Ik zeg van op, ik wil een beetje meer gaas geven. Eurens! Exciting and new. Come aboard. We're expecting you. Love, like skaters reward. Let it flow. Dit wit. It flows back to you. Door zingen! Soon we'll be making another run. Nog één keer. Promise me something for everyone. Set a course for adventure, your mind on a new romance. Won't hurt anymore. Dat was chic eigenlijk. It's an open smile. Wie scared? On a friendly shore. It's love. Welcome aboard, it's love. Hey, dit is niet normaal. Dit is niet normaal. Hoi. Ik zou zeggen, de kinderen Hoi. allemaal. Let up. Young man, there's no need to feel down. I say, young man, pick yourself off the ground. I say, young man, cause you're in a new town. There's no need to be unhappy, young man. There's no place you can go. I say, young man, Oh, super. well, you sure that you go. You can't stay there. And I'm sure you will find many ways to have a good time. Ik zie het It's going to stay at the YMCA. It's going to stay at the YMCA. I have everything for you men to enjoy. You can have what we're all. Dames en heren, laat ik heel erg met z'n allen. Oké, Donderbill, de Rebelse toppers. Waar zijn die handjes? Let op de robber. Die handjes! Hey, 2. Hoger, hoger, hoger.
She's crazy like a fool. Ik hoor niks. My daddy cool. Die handjes in de lucht tot de bel. Hier komt de bel. Oh, zijn die handjes. Ha, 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 ha. Oké, zo naar gas. Oh, wat een feestje. Schreeuwen. Oké, mannen, zeker de geloof weer. Ja, zeker cool. Kunt de bel. She's crazy like a fool. 14. Why die daddy cool? Wat zeg ik? She's crazy like a fool. Mannen. Why die daddy cool? Ik wil niet. Daddy, daddy cool. Daddy, daddy cool. Nog één keer. Daddy, daddy cool. En dan? Daddy, daddy cool. Hey, oh, Captain Jack. Hey, oh, Captain Jack, bring me back to the rainbow track. Bring me back to the railroad track. Donderbullen Guren. Run along with Captain Jack. DJ Run into the peace come back. Run along with Captain Jack. We zingen. Oh. Ba-da-da-dee-da-do. DJ Amen. That ba-da-da-dee-da-do. People like him. Donderbullen Guren. Hey, oh, Captain Jack. Hey, oh, Captain Jack. Bring me back to the railroad track. Bring me back to the railroad track. Give me gold in my hand. Give me all in my hand. I will be the shooting man. I will be a shooting man. Left, right, left. Left, right, left. The military step. The military left. The Air Force rep. The Air Force rap. Do something with the best. Left. Yo, left, go, right, go, big up, step, go, left, go, right, go, fail. Hoi, rustig toe, hè. Laat We zingen. Are you ready for your loving me? Do you wanna have a good time? Do you wanna spend the night with me? We'll let our hearts run free. Cause you and me. Are you ready for your loving me? And all. Do you wanna have a good time? Stay with me, share the morning light. Together, you and I. Funny how the lonely day could make a person say what good is my life. Funny how breaking heart could make me stop to say what good is my life. Funny how I hope to see, think I'll never find a dream in my life. Guess I had to dance to sleep. This world is part of me and my life. Sing it! This is my life. Today, tomorrow, Lord will come and find me. That's the way that I was born to be. This is me. This is me. Voor de Duitsers, voor de Duitsers. Ik ben wie du. Wir sind wie Sand und Meer. Und darum brauch ich dich so sehr. Hoor je die handen? Benny! Ich bin wie du. Wir sind wie Tag und Nacht. Füreinander immer nur da. Ja, dat hoort mij niet. Immer nur da. I still feel that crazy way about you. I just can't help believing you feel the same way too. Hij werd nog leuker. And I still want to wrap my arms around you, take you close to heaven, the way I used to do. It's quite alright. I love you, baby.
trust in me when I say, oh pretty baby, don't bring me down, I'll pray. Oh, pretty baby. That I find you stay. Let me love you, baby. Let me love you. Veel biesje. Neem een leven. Wat die handen, wat zijn die handen, wat zijn die handen, wat zijn die handen? Wat zijn die handen? Heinz Verhoef! Want zij gelooft in mij. Zij ziet toekomst in ons allebei. Ze vraagt nooit, maak je voor mij vrij. Want ze weet, dit gaat voor mij. Ik zeg hun eigen lief, totdat iemand mij ontdekt en ziet. Tot in ieder van me soms geniet. Dit is mooi. Ze vertrouwt op mij. Ze gelooft in mij. Want het leven is zo kort. En dingen worden anders als je ouder wordt. Je speelt nu op mijn blokken, maar dat duurt niet lang. Het is jammer, maar je blijft niet klein. En dan, kleine jongen. Had je die handen? Big Benny! Ik ben benieuwd, ja. Ik kom met z'n allen. Benny Hazes. Een zoon was gestrijd. Hij werd 8 jaar oud. Hij vroeg. En die heeft hij al gehad. Naar zijn fiets, zijn bal, zijn trainen. Nee, daar keek hij niet rond. Want zijn vlieger was de mars. Alleen wist ik niet. Waar gaan die handen, die handen? Ik heb hier een brief. Zingen! Dit is mooi! Die hoog in de hemel. Deze brief vind ik vast aan mijn vlieger. Dat zij helemaal van zij. En als zij dan leest, en als zij dan leest, hoeveel ik van haar hou. Dat ik niet kan winnen aan die andere vrouw. Ik heb hier een brief van mijn moeder, die hoog in de hemel ligt. Een beetje. Ik hoef je niet te zeggen dat ik van je hou. En dan, als ik Dit is zo mooi. Dit is zo mooi. Ze weer meug. Moet ik je dan steeds zeggen, schat, ik hou van jou. Ben van dicht. Nog Ik eens. gaf je alles wat je mij ook vroeg. Laat ik horen de rammel. Het is stil alleen. Alsjeblieft. Alsjeblieft. Waar zijn die handen? Die handen, die handen, die handen. Heeft ze nou een en lach met tranen. Het broek van en die handen. Waar zijn die handen? Waar zijn die handen? Waar zijn die handen? Met bloed zingen. En dan. Zij rot hier niet meer op. Met bloed zingen. Zij vrienden, de vrienden, de koekjes nog één keer. Met bloed zingen.
schietje. En daarvoor een applaus. Roy Sandler, Patrick Gerrits, Big Benny, DJ Edman. En Miske. Toekomst. Morgen speelt de wekker weer en jij team voor dan vindt ik je. Was gisteren de weekweek en donder in het bed gespeeld. Snel in de douche, maar deze ga ik op mijn klok een uur te laat. Snel in de auto en op weg, maar door een steeds het dek. En dan deze avontuur, ik wil naar mijn moeder toe. Ja, echt wel. Het doet dan wat die heftig zet en doet het vanaf nu. Leef nu die leven met strolende lach. Kom maar. Het is al zo kort, dus geniet maar wanneer een dag. Het is het geluk dat op ik wacht. Iedere dag met een lachend gezicht. Het leven is zo'n voor dich en ook zo'n voor mij. Leef die leven net wie ik. Leef nu die leven met strolende lach. Het is als een kort, dus geniet maar wanneer een dag. Het is het geluk dat op ik wacht. Geniet een dag met een lachend gezicht. Het leven is zo'n voor dich en ook zo'n voor mij. Leef die leven net wie ik. En zit het even niet meer. En steekt die leven op het kop. Doet dan wat die heftig zit. En let maar nergens op. Gaan over de top. Gaan over de top. Echt wel. Gaan over de top. Gaan over de top. En dan? En dan deze avontuur. Ik wil naar mijn moeder toe. Doe dan wat in heftig zit. En doe het vanaf nu. Leef nu die leven met strolende lach. Het is als een kort, dus geniet maar wanneer een dag. Het is het geluk waarop ik wacht. Geniet een dag met een lachend gezicht. Het leven is zo voor dich en ook zo voor mij. Leef die leven net wie ik. Leef nu die leven met strolende lach. Het is als een kort, dus geniet maar wanneer een dag. Het is het geluk waarop ik wacht. Geniet een dag met een lachend gezicht. Het leven is zo voor dich en ook zo voor mij. Leef die leven net wie ik. De remise toppers en dingen nog. Kom maar, zingen. Ja, daar zijn ze dan, Anne. Ja, zweet op een cupje, maar wat geweldig. Ja. Geweldig, wat een sfeer. Wie voelt het? Ja, genieten dit, hè, genieten. Ja. Een warm bad of niet? Echt een warm bad. Ja. En voor dich? Respect voor de donderbel. Ja, dankjewel. Maar ook respect voor u, jongens. Het was echt over de top en het was geweldig. Dankjewel. Echt super. Geen gedaan. Eén keer gedrinken of niet? Ja. Wat zag ze?